Kom op, pam, op bed, zegt hij. Op bed, op bed. De band vinden dat maar niet. Ze binnen nog volop aan het boertje met de Lego. Waar denkt dan nou aan het bed? Nou, daar ben ik. Bouwina van Dellen, rietslid van de FNP in Noord-Eerst-Friesland, had een soort met de Frieske taal. Zelfs praat ze Klaai-Friesk, doch is de meest bekendere variant het woord Friesk. Ik denk dat wel misschien een beetje de rode line in het Friesk is. Dat denk ik wel. Wat ga ik met de Friese taal? Eigenlijk best wel een heel soort, want het is de taal van in het. En ik merk gewoon aan mezelf, ik ken mezelf veel beter uit in het Fries dan bijvoorbeeld in het Hollands. Voor mensen uit de woorden is het geen verrassing dat woordfriesk het makkelijkste te herkennen is. Nou, dat heb ik altijd al gedacht. Ja, waarom zou dat wezen? Nou, ik denk dat het leven hier wat wijkkamer is naar de Klaai dan. Jij steekt het verschil, dus bijvoorbeeld het Klaai-Fries of het Woordfries? Ja, dat soms wel. Hij zei wel eens ding, want ik kom wel van de klaai en dan denk ik al van... Nou, het is wel wat verschillig. De ene kant regent het en de andere kant regent het. Huus. Dat verschilt juist wel. En als het op Klaai komt, zeg ik wel. Het staat voor al in de gaten als een woordpiep best. Het Klaai-Fries vanzelf. Dat hij zei mij en hij zei dat een guide in de grijde. Dat is dan niks. Wat zei ze dan? En hij zei dat een guide in de grijde. Die had er nergens nee. Nee, dat moet wat apart. Ja, inderdaad. Nee, ja, meer dat woordfries maar. Klaai-Friesk of woordfriesk. Uiteindelijk is één ding het wichtigste. Nou, iedereen had zijn eigen dialect in het Fries, denk ik. Dus we maken het net zoveel uit als elkaar maar begrijpt.